wiel die wordt al 8 jaar, er wordt nog gebracht. En toen zag ze een pap, nu kwam die wieltjes er vanaf. De wiel die koos wat werken, waar je helemaal niet blij. Maar als ik dan nog goed denk, ik kom die weer voorbij. Hoe lang kent je elkaar al? Een week, 2 weken? 30 jaar. 30 jaar misschien, ja. 30 We jaar. zijn eigenlijk begonnen met een plaatselijke revue in eigen dorp. En op een gegeven moment zijn we daar zelf met gaan schrijven en we deden altijd dialogen in. Is dat dialoog of dialoog? Met de zin, ik heb stichtje glazen. De bril. Ja, ik dan besluit hem gewoon eerder. Oh, okay. En toen zijn we met de patronaatsknabbel begonnen met de sferen. Dat hebben we 11 jaar gedaan. Ja. 12 jaar gedaan. 12 jaar. En toen stopte hij ervan en dan zijn we met de 2 weer gegaan. Omdat Veer al inmiddels 9 jaar bij TV Limburg eerder week een uitzending, een sketch doen. Ja, moet je even invallen, wie kwam je bij TVL? Heb je gesolliciteerd? Hebben ze ergens ooit gezien op een gekke broerlof? TVL heeft ons gevraagd. Eigenlijk mij in eerste instantie alleen. En dat kwam gewoon niet omdat we zo geweldig waren, maar omdat de cameraman van TV Limburg, dat woonde toevallig bij ons in het dorp. Ja, Pierre, is het toch? Over het sketch gedaan over Weerbrich. En dan wordt dat metgenomen naar TV Limburg. Als proef, einde. Ja, en dat vonden ze geweldig. Dat vonden ze leuk. De week daarna komen ze weer terug. Komen ze weer proef maken. En de week daarna komen ze weer een proef We zijn nog maken. helemaal aan het proeven. En op het moment doen we dat al een jaar. We hebben 450 filmpjes gemaakt al voor TV Limburg. Ja. En we doen dat gewoon omdat we het leuk vinden. Heb je? Ja. Het is geweldig voor dat te doen. Wat doet je in het dagelijks leven? Heb je al nog ander werk? Wat heb je vroeger al die voor werk gedaan bijvoorbeeld? Zit je gynaecoloog geweest of heb je ander werk gedaan? Nee, ik ben altijd kolenboer geweest en toen kwam de centrale verwarming en ja, toen was geen kolen meer te verkopen. En Pierre had die een heel goede baan. En Pierre, 40 man honger? Nee, Ja, meer. ja, nu 60 al. 60 man honger, zeg. Dat is daagdekker op mijn Ja. Ik heb het schoffelen op de kerkhof gedaan. showflow. Dan had ze 1000 man onder zich zeker? Meer dan 1000. Ja. Nu deed er daagdekker. Nee. Dat liggen aan wat het En antenneboer hebben we gedaan voor de televisieantennes, maar sinds alles digitaal is, heb je er ook niks meer aan. Hè. Dus, ja. Heb je zelf ook kinderen als ik volg me? Wie heeft er kinderen? Heb je kinderen? Ja, Wieveel? 3. Ik heb 3 zonen. 3 zonen, allemaal jongens. En dich, Pierre? 3 jongens, allemaal zonen. Oh. Ik nee, ik heb een jongen en een meisje. Ik ben zelfs al opa, zo oud ben ik al. Oké. Dus voor Tummeren ook zonnig aan de weg. Hè. Uiteraard. Nee, dat gaat namelijk over de speelgoedbank, deze actie. Hè, van het gaat allemaal over de speelgoedbank. Oh, wacht even, we gaan even... Een opnemen niet. Wat Wat deed hij met dat wat ding? staat er met dat ding? Die zijn het gewoon aan het opnemen. Niet rammelen. Ja, ja, maar normaal. Met een vaste hand, hè? Normaal, Ja, ja, maar ook normaal, misschien ja, juist, hè. normaal kregen we dat maar betaald dat voor opgenomen werden. Ja, maar dit wordt ook dik betaald, maar dat wist je niet, hè? Oh, zo. Oh, nee, dan is het betaald goed. weer. Ja, alleen van mij goed, hè? Oh, zo, Oké, ja. oké.